Ik ben Jaap van der Luister. We zijn hier in het Visserijmuseum in Breskens en we hebben dit jaar een wisseltentoonstelling over de slag om de Schelde en dan met name het bombardement op Breskens. Op 4 september 1944 is Antwerpen bevrijd en hiermee kwamen de Duitsers, en dat waren nog zo'n 90.000 man, die zich terugtrokken vanuit Noord-Frankrijk door België. En die kwamen hier in de knoei, die konden niet verder vanwege de bevrijding van Antwerpen. Ze moesten de Westerschelde over en dat gebeurde ook al vanaf begin september. Maar op 10 september kreeg Montgomery groen licht om de operatie Market Garden in beweging te zetten. En men vergat eigenlijk om eerst de Westerschelde vrij te maken van Duitse troepen. Zowel ten zuiden als ten noorden van die Schelde, dus Zeeuws-Vlaanderen, Zuid-Beveland en Walcheren. En men wilde eigenlijk gelijk door richting Duitsland. Men kwam er dan toch achter dat dat niet zo verstandig was en men besloot om Breskens te bombarderen, althans de haven te bombarderen, zodat de Duitsers zich niet verder konden terugtrekken op Walcheren. Op 11 september werd dan besloten om Breskens de haven te bombarderen. Om 3:30 kwam een eerste raid met bommenwerpers op Breskens aan. De bevolking was eigenlijk slecht gewaarschuwd. Men had wel pamfletten uitgestrooid, maar die waren op verkeerde plaatsen terechtgekomen, zodat de bevolking eigenlijk in het ongewisse was van wat er allemaal te gebeuren stond. De eerste raid die kwam om goed 3:30 en die kwam op de haven terecht. Alleen door de complete rookontwikkeling en het stof wat opwoei, kwam de tweede raid om 3:15 en die konden eigenlijk de haven niet meer terugvinden. Zodoende is het hele dorp gebombardeerd en hiermee werd er een zware tol geëist op de burgerbevolking van Breskens. Een dorp van ongeveer 2000 inwoners waar 10% dezelfde dag nog overleden was. Meer dan 200 slachtoffers. Daarna is er op 12, 15 en 18 september zijn er dus nog diverse raids geweest, maar daarbij zijn geen slachtoffers meer gevallen. En jaarlijks worden hier in Breskens nog de slachtoffers herdacht bij het monument hier in Breskens. Met een verwoesting van die 82% van alle gebouwen en meer dan 200 doden na de tweede dag, kun je zich voorstellen dat de ravage hier compleet was. Er kwam natuurlijk wel van alle kanten hulp, voor zover dat mogelijk was. Nog brandweerauto's, ambulances, maar men kon dat natuurlijk toch in die tijd niet zo snel allemaal verwerken. En het is natuurlijk nog lange tijd hier echt een complete ramp geweest. En dat alles bij elkaar heeft eigenlijk heel weinig geholpen, want eind september waren er al meer dan 86.000 Duitsers naar Vlissingen gevlucht. 6.000 voertuigen, 6.000 paarden. Dus het hele bombardement heeft eigenlijk niets uitgehaald. Alleen een zware tol van de bevolking geëist. En we hebben hier in Breskens nog iemand of nog meerdere mensen die het bombardement meegemaakt hebben. En een van de mensen is meneer Provoost. En achter mij ziet u 3 schilderijen. En die geven dus de aanval, de verwoesting en de vlucht vanuit Breskens geven die weer.